Hi lieve tatties, welkom bij een nieuwe video. We zijn net lekker in bad geweest. Ja, weer een week voorbij. Want er is weer een week voorbij inderdaad. En toen kwamen we eruit en toen dacht René, ik moet even gaan liggen. Ja, het is gewoon een beetje gek, want op zich voel ik me oké. Maar dan ineens krijg ik een soort van gevoel van hartklopping. Zonder dat hij heel hard tekeer gaat. Maar dan gaat hij wel, voel ik hem wel. Ja. En dan ineens voel je echt even gewoon uitgeput. Even niet lekker of zo. Maar voel je dan ook echt wegvallen of gewoon? Nee, gewoon lege batterij. Gewoon energie, even helemaal down. Even liggen. Ja. Maar ja, je hebt ook wel eens hartkloppingen, toch? Ja, ik heb een hartritmestoornis. Ja. Ik vind het sowieso gewoon een heel naar gevoel om mijn hart te voelen. Ja, dat is het ook inderdaad. Ik ben wel blij dat hij nog klopt. Dat klopt. Want anders dan heb je toch een probleem. Ja, dan heb je het idee dat er iets niet klopt. Ja. Dat kan wel goed. Even... Ja. Ja. Ja, ach ja. Nou ja, en Ik heb ook nog wat leuks te vertellen. Gewoon iets gezelligs. Ja, want ik heb jullie gevraagd, nou wij hebben jullie gevraagd via de poll, of dat we iets anders moeten uploaden, even tussendoor, dan de hoe heet die ook alweer? Het kankerverhaal. Ja. Ze heeft ze allemaal genoemd. Vernoemd. Oh, Jezus. Dat bedoel ik. Ja. Oh, nou, Jezus en... Nee. Limfie. En Jantje en Kaveltje en Marietje en Sofietje. Of we dan ook nog iets anders moeten uploaden dan Limfie en Jantje en Sofietje. En jullie antwoord daarop was heel duidelijk ja. Ja, het verhaal is dus namelijk dat... Hij iets heel leuks voor mij had geregeld. Ja. Eigenlijk al in februari. Maar toen kwam er een andere operatie tussendoor. Dat was ook heel gezellig. Ja, want ik heb ook... Heb ik dat verteld? Ja, heb je verteld. Ja. En... maar dus ik had iets heel leuks gepland in een Van der Valk suite. Lekker relaxed. Een keer even met z'n tweetjes gewoon en zo. Ook in corona konden we niet echt ver weg. En dit was, vond ik, een leuk alternatief. En dat had ik geboekt en dat ging toen niet, blablabla, dus heb ik het verplaatst. En dat is nog niet zo gek lang geleden. Nou ja, ik weet het eigenlijk niet. Ja, ook een paar maanden. En dat hebben we allemaal opgenomen en zo. En dat was super leuk. En toen werd René ziek. Dus toen hebben we het maar niet meer geüpload. Maar jullie wilden het wel zien. En we zijn namelijk naar Van der Valk geweest. Zo, dat was even een lang verhaal kort. En dat gaan we dus... gaan we jullie alsnog even laten zien. Ja. Dus je moet je voorstellen... Toen was ik al ziek, eigenlijk, maar ik wist gelukkig nog van niks. Nou, we zeggen net dat we het leuk gaan houden. Ja, dan moeten ze ook nog eens voorstellen dat je daar wel al ziek was. Ja, maar ja, dat bedenk ik me dan, sorry. Nee, dat snap ik. Want nu ik er nu naar terugkijk, denk ik van zo. Ja, toen... Raar, hè? Was het er al en ik wist het gewoon niet. Heel maf, inderdaad. Ik voelde me ook gewoon niet ziek. Ik was blij dat ik net die Lysexcissie had overleefd, dat dat geen kanker was. Dus ja. Maar goed, in ieder geval, echt een aanrader. De suite ook, hè? Super lekker. Was echt heel leuk. Ja. Dus hopelijk vind je het een leuke vlog. Go back in time. Here it comes. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi, liefdatties. Welkom bij een nieuwe video. Ik ben René. Ja, we zijn onderweg naar Tilburg. Want we gaan iets leuks doen en ik weet nog niet wat. Ik weet wel dat we ergens gaan slapen. Mijn moeder op zolder. Ah, dat is ook leuk. En Jessie Silver die gaat gezellig bij oma Anja slapen. Logeren. Dus ja. Ja. En we zijn blij dat hij weer een stuk beter is. Hij is aardig opgeknapt, hè? Geen koorts meer. Hij was een stuk beter. Gisteren werd ik ondergekotst.
de eerste keer. Ja. Sinds eigenlijk baby zijn, zeg maar. Ik was wat melk opgegeven, maar dit was echt zo... Ja, dat was ook echt een beetje melk opgegeven, maar ik heb nooit echt gespuugd of zo. Nee, ja. Nee. Dus ja. Dus we zijn bijna bij mijn moeder en dan pas om 3 uur in te checken. Dus we kunnen even lekker relaxen. Hey. Even een boterhammetje, eitje, lunchje, weet ik veel. Wat lekkere dingetjes bij ons. Ja. Dus ik kan nog even zien. Waar wil je naartoe? We hopen dat we naartoe gaan. Ja, ik zei net, ik heb geen idee, want ik weet niet wat er allemaal te doen is en open is. Volgens mij niks. Dus. Er is niet veel. Nee, er is niks mee. Nee, want ik dacht nog van, nou, dan kunnen we wel daar en daar naartoe. En dan gaan we lekker in de stad kijken. Maar ja, de stad is er geen hond. Gewoon breed te doen. En toen dacht ik, nou, misschien gaan we dan naar het buitenland. Ja, dat kan ook best leuk zijn. Op zich rijden we best wel wat af als we ergens naartoe willen. Maar ja, Frankrijk die ging ook weer in lockdown. En Noord-Italië, überhaupt Italië mag je geloof ik niet verder dan 10 kilometer van je huis af of zo. Duitsland allemaal kunnen. België zit dicht. Dus ja, dat hebben we ook maar niet gedaan dan. Maar ja, wat we dus wel gaan doen. Steeds verrassing. Dat zie je zo meteen. Zo, we zijn net weg van moeder. En ik kreeg de opdracht om nog wel wat te filmen. Omdat we er bijna zijn. Ja. Dus. Wel een gevoel. Mijn gevoel zegt hotel. Gilsen. Zoiets. Heet dat Gilsen? Ja, dat is Gilsen. Dat is mijn enige gevoel. Ja, nou dat is op zich goed. Ja, mooi. Ja. Echt lekker dicht bij huis. Ja, gezellig. En er was... Nou ja, sowieso moest ik het natuurlijk verplaatsen in verband met je operatie eerst. Mm. Ik heb dus een gesprek gehad met de eigenaar. Ja. Die heeft bij mij in de klas gezeten. Ja. En hebben dus inderdaad iets leuks. Ja. Dus niet zomaar een hotelkamertje. Oh, het is een suite. We zitten in een zeer bijzondere ruimte. Oké. Okay. Die is pas verbouwd, is pas gemaakt eigenlijk. Ja. Het zou naar verluid de mooiste suite van Nederland moeten zijn. Woe! Ja. Van der Valk, Hotel Gilsen, Tilburg. Ik ben heel benieuwd. Vandaar die dumbbell. Ja, ik ook. Vandaar de dumbbell. Ja. Dumbo is dit. Gimbal. Nou ja, ik dacht inderdaad, laten we die ook maar eens een keer uit de kast halen. We gaan er gewoon... Hier gaan we op de tank. Oh, zo. Stoepie. Hier gaan we op de tank inderdaad. Ja, bij de Tango. Gewoon omdat hij net voor de snelweg is. En dat is zelf dingen. En goedkoop dus. Het is in ieder geval lekker naar het speelbos. Dan ik had verwacht. Speelbos? Nou, dat is ook wel leuk om een keer naartoe te gaan. Maar even kijken, het is echt groot geworden. Ik heb hier gewerkt toen ik 16 was. Hier gingen we toch met de motoren? Ja, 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 klopt. Toen kwamen we daar vandaan? Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Want, toen met Lucas een examenfeest. Ja, Lucas een examen. Super. Gingen we hem brengen op de motor, hè? Met allemaal motoren. Kicken, hè? Moet ik blijven filmen? Of nou ja, kan ik zo weer binnen filmen? We gaan eventjes aanmelden bij de receptie en dan... Ik weet niet eens of ik een mondkapje mee heb. Ja, ik heb sowieso hier kopjes. Oortjes open, oogjes open, mondje dicht en handjes laten wapperen. Zo. Ja, dat valt
speciale suite, blijkbaar. Ja. Op verdieping 4, kamer 404. Ik ben heel benieuwd. Niet zomaar kamer, het is een suite. Het is een suite. En nou, we hebben net ingecheckt. Champagne staat klaar. Minibar, al inclusief. En nee, jij zei al iets van suites en zo, ken je wel, van Van der Valk. Ja, Van der Valk heeft altijd van die mooie themakamers. Ja. Ik heb zo vermoeden dat dit iets met spa gaat. Ja, het zou niet een ontspanningsdagje zijn als er geen spa bij zou zitten. Nee. Maar dat is niet alles. Oh. Dus ik denk, we waren een beetje aan de vroege kant. We gaan even kijken of we er al in kunnen. Ja. Dan ga ik eventjes... Ga jij alleen? Oh ja, ik kan natuurlijk redelijk bewegen nu. Dat is wel kicken. Ik ga het kaartje eventjes aan jou geven. Oké. Okay. Maar dan mag jij voorop. We gaan even kijken of we al naar binnen kunnen. Ja, hier. We zijn er vooruit gestrapt. Maar ik drukte het toch op kamer 4? Ja, dat dacht ik ook. En misschien had iemand anders gedrukt en wij hebben gewoon niet opgelet en zijn naar buiten gelopen. Ik denk het. Grapje. Maar het is natuurlijk wel, nu kunnen we nergens heen. Je kan niet gezamenlijk eten, dus we moeten wel iets verzinnen. Ja. En het voordeel is dat je natuurlijk alleen op je kamer kan blijven. Alleen dan moet alles op de kamer geleverd worden. Ja, nou, er wordt dus niks geleverd. Je moet het allemaal zelf halen. Of zelf halen, maar... Ja. Kun je nog vier, hè? Het is gewoon aan de gang, dit zo. Van deze ruimte. Het is donker. Het ruikt al lekker. Zo. Het ruikt hier zo lekker. Alle ongezelligheden zijn op deze zijde. Als de omstandigheden rustig zijn. Vet. En het loopt gewoon door, joh. Dit is wel heel leuk. Ja, klopt ja. Zo, dan kunnen we gelijk even testen of dat prettig is. Ik denk dat dit de grote ook wel is. Ja, dit is wel een beetje het formaat wat we gaan krijgen, denk ik. Ik denk het ook, we hebben de meetlint. Speciale aan deze suite, waar we die ook heel graag wilden. Ze hebben een eigen bioscoop. Kikken. Kunnen we eindelijk een leuk, gezellig, relaxed filmpje kijken, Poepie? Snap je? Tik hem aan. En een kijk dan, leuk. Ja, popcorn. Hey, doe het wel eens. Mini voyage. Dat zijn wel leuke spotjes, hè? Dit is een beetje een film... Is het een filmthema? Het is een cinema suite. Ja, precies, ja. Ja. Dat is wel een beetje, een beetje Hollywood-stijl. Lekker de ruimte om je om te kleden. Ik zie je aan de andere kant. Hey! Nou, jij ook hier. Koffie, thee... Oh. Ik slaap. Wat slim. Wat was dat? Nou, ik dacht, wat is dit? Iets met een kluisje, denk ik. Of zo. Of dit is misschien een... stopkast. Voor de... Nee, voorraadkast. Schoonmaakje. Ja, om dingen bij te filmen, denk ik. Ja, stiekem dat toilet al geprobeerd. Is ook een hele goede plek om je Oscar neer te zetten, inderdaad. Mooi, schatje. Ja? Ja. Het is wel lekker, toch? Heel leuk. Kijk, we gaan even installeren. Toppie! Dus in plaats van een cheat day, hebben we natuurlijk gewoon een cheat weekend. Hè? Dat snap je natuurlijk. Ik heb deze. Oh ja. Lekkere chippies, maar die had je gisteren al gezien, hè? Ja, die had ik gisteren al gezien. Ja. Ik heb natuurlijk geen film kijken. Ah. Zonder tokens. Hey, lekker. Dus wij komen
Ja, dat was het. Wat denk je? Ik begin met Van der Valk slippers. Ja. Je rockt ze wel, moet ik zeggen. Wat gaan we doen, baby? Gaan we eerst... Ik weet niet waar ik moet beginnen. Nee, ik weet het ook niet. Zullen we eerst gewoon even lekkere donut eten? Even lekkere donut. En misschien champagne. Ja. We moeten wel even een laagje, want anders dan... Een laagje champagne, voordat we donuts gaan eten, bedoel je? Ja, nee. Het ziet er wel heel lekker uit. Deze ziet er lekker uit. Jij mag kiezen. En deze ziet er ook heel lekker uit. Zullen we gewoon delen? Ja. Alle helftjes. Beginnen we met deze? Ik kan even op het bord leggen. Er ligt een mesje bij. Nou ja, de kamer is chic, wij niet. Ja. Lekker. Ja, heerlijk. Ik wil lekker in bad gaan. Nee. Bubbels. Kijk, een lekkere Veuve du Vernet. Kom in. Cheers, baby. Cheers. Op een relaxe avond. Spanning. Lekker. Lekker. Ik hou ervan. Nou, we zijn lekker in bad geweest. En inmiddels is het een uurtje of 4:45 en hebben we honger. Jij glimt helemaal, hoe komt dat? Ik heb even een lekker olietje opgedaan. Pot, verdikke me. Nee, nou, ik heb gelijk een droge huid ervan. Ja, ik zit hier met mijn droge bakken en jij glimt gewoon lekker. En je mag van mij wel lenen. Ja, dat wil geven nou, hè? Dat kan ik niet beloven. We gaan even wat lekkers eten uitzoeken via de Room Tablet. Sweet Pad. En dan moeten we het gaan halen, als het helemaal klaar is. Dus we zitten een beetje stijf van, ja, wat gaan we dan doen? Weet je wel, voorgerecht, hoofdgerecht, we moeten twee keer lopen. Ik pak gewoon een broodje vooraf. Dus we gaan eventjes even lekker bekijken. Ja, ze hebben dus eigenlijk wel echt heel veel. Sowieso moeten we dadelijk snacks voor in de bios. Voor in de bioscoop, zeker. IJs. Ben en Jerry. En drinken. Wordt wel een beetje druk hier op de kamer. Is Ben en Jerry ook nog komen? Ja, mag niet, hè? Mag maar twee personen. Dat weet ik niet. Ja, staat. Jou echt, hè? De suite is groot genoeg voor een klein feestje. Nou, dus we gaan eventjes lekker wat lekkers uitzoeken en dan eten. Want de champagne die... Over champagne gesproken. Jij nog een glaasje? Ja. Nou, we gaan eventjes het voorgerecht halen. Want dat moet dan wel in delen besteld worden, anders krijg je alles in één keer. En dan begin je aan je voorgerecht en dan is je hoofdgerecht koud. En je ijs gesmolten, eer dat je daar bent. Dus, gewoon 0 of 2? 2. Mooi. Gewoon omdat je denkt, even lekker relaxed. Snap ik. Het is ook een heel eind lopen. Zo, voorgerecht mijn carpaccio. Daar zitten de broodjes in. Broodje. Broodjes. En wat heb jij? Ik heb de sashimi. Sashimi. Nou. Ziet er lekker uit. Het ruikt lekker. Ik heb aardig wat. Ja, voor mij ook. Gekregen. Ik zeg eet smakelijk, poepie. Smakelijk. Zo, we hebben net gegeten. We zitten op tonnetje rond. We zijn tonnetje goed. Ik was hem kwijt, maar... dus we hadden zoiets van, wat nu? En toen dachten we, weet je wat? Laten we hem gewoon weer opnieuw vol laten lopen. Nou, maar dan met de bubbels. We hebben het straks niet gebubbeld. Ja, we hebben wel gebubbeld, maar die hebben we opgedronken. En we hebben de bubbels niet aangezet. Maar ik merk wel hoe zuidelijker ik ga, hoe zachter mijn G wordt. Ja, je past je aardig aan. Ja. Oké, ik zet hem maar aan dan. Oké, zet hem maar gewoon aan. Lekker warm water. Ja, lekker zonnetje. Met bobbels.
Zonnetje. Gezondheid. Gezondheid. Dank u. En we hebben alleen geen bruisballen meer. Oh nee. Ja. Nou ja. Hey, we hebben wat film je? Ja, dus jij dat ding aan het doen, bent. Film je wel mijn hoofd? Oké. Okay. Wat een flatsie. Vol lopen die handen. Yes. Alles uit. Oké, okay, tot zo. Tot zo. Oh. Een hele goede morgen. Goedemorgen. Oh. Heb je ook zo lekker geslapen? Redelijk, kom beter. Ja, ik heb niet echt best geslapen. Ik ben eigenlijk 5 keer wakker geweest, ik heb een beetje rondgespookt. Ik vroeg me af hoe het met Jessie was. En ik vroeg me heel veel dingen af. Ik heb echt flink lopen dromen ook. Ik kon weer vliegen. En ja, ik woonde weer in Tilburg. Het was een. Zonder mij. Een heftige nacht. Ja, maar het was niet dat ik weer in Tilburg woonde. Volgens mij was ik gewoon nooit weg geweest. Oh. En ik kon vliegen. Dat was het voornaamste, zeg maar. Dat vond ik altijd wel. Dat heb ik heel veel gedroomd. Ik denk dat iedereen daar wel droomt. Dat is best leuk ook. En. Voor Peter Pan. Ja, nee, want ik moet echt met mijn vleugel, met mijn armen zwaaien om te vliegen. Ja, ik ook. Oké. Ik had vroeger dan dat ik van de wc af moest springen. Ja? En dan kon ik vliegen. En dan kon je vliegen. Een soort van kicken toch, als dat zou kunnen. Grappig. Anyways. We gaan een ontbijtje halen. Ja. Wel een heel mooi uitzichtje. We gaan even de camera meenemen. Dus al gisteren kregen we dus een rondleiding in het helemaal vernieuwde restaurant van de Valk. Waar ik dus al 16 jaar gewerkt heb. Dat was best wel grappig om te zien. Oh, daar moeten we nu ook het ontbijt houden. Dus we nemen de camera mee. Go! Uitgestald. Lekker croissantje met chocola, muesli, yoghurt, ei, alles op en eraan. Helemaal blij, banaantjes, verse jus. En een video van ons kindje. En een video van onze kleine Jessie. Lekker aan dansen. En de bad loopt ook alweer. Dus we gaan zo meteen even lekker bubbelen. Maar nu eerst breakfast. Wat was het alweer? Ja, we checken uit. Check-out. We zijn lekker nog even in bad geweest, gebubbeld, heerlijk ontbeten, lekker relaxed. En nu is het tijd om naar ons kleine poepje te gaan. Ja. Dus dankjewel Nick van de Valk, dankjewel van de Valk Hotel, staff, personeel, iedereen die zich inzet om in deze tijd toch nog een leuke ervaring te geven. Zeker. En we komen graag terug. En we zijn inmiddels gezellig bij moeders. Waar Rolf lekker aan het koken is met zijn moeder. Mee ons moeder. Mee ons moeder, hè. Oh, het ziet, ruikt ook altijd weer zo lekker. Al die Indische kruiden, kokos en Laos. Zo is het. Beter dan dit gaat het nu niet worden.
We zijn lekker thuis. Ons eigen bedje. Eigen bedje. En morgen gaan we lekker werken. Ja. Ja, we weten dat we onscherp zijn, maar de camera kan het even niet aan. Nee, het is te donker. Ja. Maar wij zijn ook niet heel scherp meer. Dus, nee, lekker slapen. Wil jij ook een weekendje weg gaan dan naar Van der Valk? En vond je dit een leuke video? Deel een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En een belletje aan te zetten. En dan zie ik jou heel graag weer bij de volgende video. Ciao, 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 ciao. En, hoe vonden jullie het? Dat was leuk, hè? En lekker gebubbeld en champagne gedronken en lekker gegeten. Ja, was echt leuk. Hebben jullie nou ook nog een keer ergens anders iets heel leuks gedaan? Dus in een of een Van der Valk suite of misschien iets anders bijzonders? Ja. Horen we het ook graag, ja, want... wij komen daar dan ook gewoon heel graag naartoe. Ja, want deze klote tijd, ik heb het al een paar keer tegen hem gezegd, van ik heb nu echt meer dan ooit de behoefte om gewoon even ergens lekker heen te gaan en te ontspannen. Ja. En niet te ver weg, niet in het buitenland, gewoon veilig hier in Nederland. Sint Maarten of zo, Aruba. Gewoon echt even genieten. Mm, ja. Maar laat het ons weten. Ja. Vond je dit een leuke vlog? Doe even een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Belletje aan te zetten. En dan zien we jou weer heel erg graag bij de volgende vlog. Tot de volgende. Ciao, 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 ciao.